Vandalen trokken tijdens de nacht van zaterdag op zondag een spoor van vernieling op de parking tussen de Singel en de Vlijtstraat. De plek is intussen berucht bij auto-eigenaars, want het is zeker niet voor het eerst dat hier auto's beschadigd worden. De wagen van Steven is een van de 26 die bekrast werden. Blijkt zeker niet veilig te zijn, dat hebben we al een tijd ondervonden. Ik heb altijd al geluk gehad, maar heel vaak, en dan vooral in het weekend als je dan op zondag aankomt, merk je dat ramen stuk geslagen zijn. Dat is hetgeen dat je het meeste ziet, ramen stuk geslagen. Bijvoorbeeld, hier staan een aantal mobiloms. In die mobiloms wordt geregeld ingebroken, zo'n toestand. Volgens Steven suggereerde een van de agenten die zondagochtend waarnemingen deed om de wagen niet langer op deze plek te parkeren. Maar dat is geen oplossing, zo vindt hij zelf. Dat is voor mij geen optie. Ik vind een mooiere optie dat hier bijvoorbeeld iets meer passages van de politie s'avonds. Of zelfs de N-VA. In de voorbije gemeenteraadsverkiezingen was zo verzot op camerabewaking. Dat is misschien een optie. De politie zegt hier geen permanent toezicht te kunnen houden. Er zouden te weinig manschappen zijn. Er wordt wel al vaker gepatrouilleerd, maar dat blijkt Van Dalen dus niet af te schrikken. De politie erkent het probleem. Je ziet park and rides ontstaan. Het openbaar vervoer kan dan beter gebruikt worden. Maar dan krijg je daar een echte verzameling van geparkeerde wagens. Wat eigenlijk een beetje een nieuw fenomeen oproept. Dat je daar dus eigenlijk de gelegenheid schept. Dus daar zullen we op een andere manier moeten mee omgaan in de toekomst. Daar moet over nagedacht worden. Daar moet zeker over nagedacht worden. En ook door de politie. Van de daders zelf is geen spoor. De kans dat ze nog gevat worden is klein.